Katholiek, katholiek zo. Lag jou aan revrouwen. Toen dat wat jou aan gantan de zaal goed is. Maar vraiment, ben dat zo een man dus zoals ik toerman dat ja. Oh, en nou daar een man meer zuur. Maar die begarau is er niet. Maar daar is een vrienden kent alleen maar zijn terminale willen te doen. Maar gezegd, hij zei een toelkurend per aan voor jou en maar op een pilen toelkurend, daar ben je een sommier op. Sais-tu, ja, van me dus zoals ik toerman vraiment katholiek wakker. Ergens vreemd tussen zo in en niet. Man daar balu. Dat zador, dat zuur, oh, kijk, kan je lezen maar help. Akaya ze, imam la waren die maar dat katholiek, daar die dan après daar gaan, katholiek meer avant niet. Dat touw is no stem al pas de daar gaan. Oui. Maar ik ben gewoon niet capaz de buscar que la verdad katholiek daar gaat. Die is het niet dat die. Mais katholiek is heel degelijk. Daar hangt al een man. Maar dat is een man. Maar misschien voelen die gaan nog toe persen met de roba meteen. Ga je redden wel waar de katholiek. Trouwens is er wat jongen. Arabat leher niet aan de don redos die. Arabat die mon reir gato. Katholiek ne comprenez ça de bé. Arabat mon redos, arabat mon reir, ça signifie un rai. C'est tu katholiek nerve die mi mad me zo hier van de hulen die gaan naar toe persen meteen la varodin peta e reir peta e to. A katholiek da go beza. Ah, katholiek, dit is zo'n even zo'n is. Ohne trato persone, mais zo ne maro, mamma zo pandeze la varedin, arabadin leer abatrayom don reir, arabat mon redos deo, menus un cake penon zo bij. Ah, et tant ça leves? Ja. Age, poi io un benage de higa samen daar gear. Oh ja. Ah, ada hude. Ho. Periga je bent die sulbasse die gaan daar gear. Ah ja, apeta de da hude. Ben da hude no rode erpokig din. Ah, ja, maar pak ik play à l'autre personne. Arrive sérieuse tawa. Oh, la catholique play. Et partout le mail paka. Un peu was rêve, met ik wat die squarnie. Ah, la notre personne taoling is catholique rabadin mon rêve. Rabadin leer patriarch don rêve aussi. Maar wie wil dat man meer? Mais autre personne, mais nous un keer bet ik pleer, bet ik pleer tredos. Maar catholique. Seluma, mais on a la vérité. Pareil, poi io un benare da higa sahana da gea vraiment. Rabadin leer aneham. Davon pello hita jartieren. Ah, la catholique, vraiment, hoe ze bet ik pleer, bet ik pleer. Ah, catholique, suten er onder gea, ho, barren vraiment dine hedo. Dus we zijn nu waar leggen we juist katholieke je de handsalare waar ik nu een hele. Derde jaar ga ik Marie Begarau erdoor en ga ik naar toe persen. Ah, savez maar wat je. En nu Marie, penons deel. Oh, maar de toe persen, maar niet keet, car même de lavardeur, même stoerman ga katholieke. Ah, oh, maar de lavardeur toe persen. Pois que digo, meu turman catholique, zo bat zwaar, dus que pelle bij de kove zeggen nee. Ja, maar justement notre personne n'a pas me bij de kove zeggen nee, wacht. Changita, colle vengati. Ja, bremma pa de hansan, changita. Bremma la kai jartieren ou en dro de guzo.